Painting our villages and cities. Wat was dat nou boven het Kremlin? Nou, mijn idee is, er liepen ook mensen op dat dak. Okay. Is dat het toch een fake aanval is geweest. De schade viel heel erg mee. Dus opgezet door de Russen? Ik denk dat het opgezet is om voor het binnenlands publiek vooral te kunnen gebruiken en te zeggen, jongens, we worden aangevallen, het wordt steeds gevaarlijker. Die oorlog gaat steeds meer aandacht vragen. Dus dit is kennelijk nodig om steun te houden in eigen land. Want brokkelt die af? Nou, ik denk dat waar het natuurlijk eigenlijk om gaat is dat Rusland is deze oorlog begonnen. Rusland is die oorlog niet begonnen omdat Oekraïne echt een fysieke bedreiging was voor Rusland. Rusland is deze oorlog begonnen omdat eigenlijk de Russen iets veel belangrijkers vreesden, namelijk dat de Oekraïners echt democratisch zouden gaan worden. En in hun gedachtegoed echt los zouden komen van Rusland. En dat is de reden waarom de Russen deze oorlog zijn begonnen. Ze zijn bang geweest dat ze het Oekraïnse volk als totaliteit zouden gaan verliezen. Ja. En dat is wat er gebeurd is. En als je dus kijkt naar wat wij hebben gedaan aan de kant van de NAVO, is dat door deze oorlog collectieve verdediging eigenlijk terug is op de agenda. Op een manier die er 30 jaar niet geweest is. Dat betekent dat we nu met z'n allen werken aan al die plannen die nodig zijn om dat weer mogelijk te maken. Dat betekent heel veel ook voor de krijgsmachten in Europa die we daarmee zullen moeten veranderen. Andersoortige wapensystemen, meer luchtverdediging.